Bonjour! Een tijdje terug heb ik van een kijker van YouTube kanaal een vraag gekregen of we wat tips en tricks konden delen over emigreren naar Frankrijk. Ik heb er een tijdje over nagedacht. Het was ook al een tijdje geleden, natuurlijk alweer 3 jaar geleden. Maar ik dacht, ja, waarom niet? Nou ja, als je dan hier in Frankrijk woont, je bent net geëmigreerd, dan komt natuurlijk van alles op je af. En als je even niet weet wat je moet, omdat er formulieren binnenkomen waar je denkt, wat moet ik hier nou precies mee? Of je hebt een vraag over het een of het ander, dan kan je gewoon naar het gemeentehuis gaan. Elk dorp in Frankrijk heeft zijn eigen gemeentehuis. Bijvoorbeeld La Tronche, ja, heeft 100 inwoners. Maar heeft zijn eigen gemeentehuis met eigen burgemeester, gekozen burgemeester. En nou, het gemeentehuis is 3 dagen in de week open. En dan kun je gewoon langs en dan stel je gewoon je vraag. En dan zijn ze altijd heel erg bereid om je te helpen. Ze vinden het gewoon erg fijn dat je in hun dorp bent komen wonen. Ik kan me nog herinneren dat we voor het eerst de burgemeester spraken. Zij dacht dat we hier alleen in de zomer zouden zijn. Dus een soort vakantiehuis. Maar toen we vertelden dat we gewoon permanent hier kwamen wonen, maakte ze bijna een vreugdesprongetje. Dat was wel leuk om te zien. Maar ze zijn altijd heel erg bereid om je te helpen. En dan is het natuurlijk wel handig dat je een klein beetje Frans praat. Dus denk er ook aan dat je gewoon een beetje vakantiefrans spreekt in ieder geval. Op het platteland spreken nog steeds door weinig Fransen Engels. En als ze Engels praten, dan is het soms best moeilijk te verstaan, omdat ze de uitspraak een beetje verfransen. Ik had een keer een gesprek met iemand en dat ging over off-grid wonen. En hij zat het over tiny house. Tiny house? Tiny house. En ik denk, wat zegt hij nou? Oh, tiny house. Ja, het is gewoon heel leuk. Wij stumperen dan met ons Frans. En je merkt gewoon dat ze daar heel blij mee zijn. En dat ze je dan onderweg ook nog ondertussen even een paar woordjes extra leren. Hou er rekening mee dat alles in Frankrijk toch net even anders gaat dan in Nederland. Dingen waar je in Nederland niet over nadenkt, moet je hier ineens wel over nadenken. Nou, als je net hier zit, dan komen dus al die dingen tegelijk op je af. En dat kan nog wel eens een beetje wat stress geven. Je zou het kunnen vergelijken met, je komt in je vertrouwde supermarkt in Nederland, ga je boodschappen doen en alles staat ineens op een andere plek. Je denkt even snel boodschap te doen, maar je weet bij God niet meer waar alles staat, dus je bent veel langer bezig en die klopt niet meer, dan kom je in tijdnood enzovoort enzovoort. Laat het gewoon over je heen komen, het komt allemaal goed. Het is inderdaad in het begin, alles is anders toch, ondanks dat we binnen de Europese Unie zitten, ondanks dat we allemaal mensen zijn. Er zijn net even andere gewoontes, moet je net even op een andere manier doen. En die Fransen denken daar niet over na. En wij moeten daar dus, als je net geëmigreerd bent, moet je daar wel over nadenken. En dan denk je misschien, nou wat is dat nou voor idioterie? Dat zullen die Fransen over de Nederlandse gewoontes zeggen. Dus gewoon over je heen laten komen en lachen maar om. Zo is het nou eenmaal. Ieder mens heeft zijn eigen gewoontes, dus ieder land ook. En dan moet je gewoon even doorheen. Op een gegeven moment is het ook al gewoonte en weet je ook waar alles ligt in de supermarkt. En hoef je er niet meer over na te denken. Nou, ik zou zeggen, ik hoop dat ik je een beetje heb kunnen helpen of tips heb kunnen geven waar je wat aan hebt. Mocht je nog iets willen weten, je kan altijd een vraag of in de opmerking zetten en dan probeer ik daar zo snel mogelijk antwoord op te geven. Heel veel plezier met het plannen van je emigratie en succes!